Ben je liever lang en dik of klein en atletisch? Ja. Mensen, welkom dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Ik ben hier samen met mijn broer en mijn zus, JJ en Masha. Zij zijn mijn familie. Ja. Ik word hier vergezeld door Mr. JJ van Day One met sport en ook expeditie. Hoe voel je? Ik voel me vandaag goed. Ja? Ja, morgen wordt de expeditie pas uitgezonden. Laat je benen zien. Mag ik je been zien? Ja, dit is dus net het weer donker. Voor mij gewakst. Ja. Oh, dit voelt zo. Mag ik het bij jou? Oh, voel bij mij. Ja, maar jij hebt echt babyhuid. Voel nog zeker bij mij. En dit is natuurlijk Masha, mijn grootzus. Hallo. Hallo. Vind je het leuk dat je hier bent? Ja, superleuk. Ja, dat is ook zo, want het is altijd gezellig hier. Vraag maar aan JJ. Ja, supergezellig. Altijd. Ik heb iets leuks en lekkers bedacht, speciaal voor jullie. Namelijk een mok. Hij heeft water in. En dat is voor jou. Dank je. Alsjeblieft. Ja, mag jij de Costa mok? Deze mok komt uit het jaar 2000. Jezus, wel heet. Ja, nee. Dat is soort van de bedoeling. Ik heb iets fantastisch leuks bedacht. Namelijk, ik was laatst thee aan het drinken en toen gleed dat door mijn keeltje heen. En toen dacht ik, nou, wat lekker. Toen keek ik op het theezak ding. En toen stond er een vraag op. En toen dacht ik, hé, dat is grappig. En toen dacht ik, ik heb thee ingeslagen. Maar ik krijg toch allebei 750 euro om hier te zijn? Toch? Was toch de deal? Als dat de deal is, zeg nu even het merk. Ja! Dat is het toch niet! Sterk, sterk. Zullen we een theezakje in? Ja. Heel ook mee. Ja, hallo. Elke keer als een gezegd wordt het eruit gebliept. Speciaal voor jullie. Ik heb alleen maar dezelfde smaak. Dit is gekarameliseerde peer. Dat is niet normaal hoe lekker. En het plan is als volgt: je maakt hem open, je ziet de vraag en we gaan kletsen. Ja. Ik heb mij al geopend. Zal ik dan maar gewoon gelijk de vraag doen? Weet je wat ik zo mooi vind trouwens? Ik voel me zo retard. Ik maak soms rare geluiden in mijn video's omdat ik gewoon weet dat het in de edit zo fucking grappig kan zijn. Nee, maar ik geloof het helemaal. Daarom weet ik, dit is gewoon, gewoon onzin. JJ vindt het allemaal nog lastig. Nee, het hangt aan het labeltje, joh. Ik zit helemaal dat zakje te onderzoeken. JJ voelt zich zo out of place. Nee, echt helemaal niet. Oké. Zeg het. De eerste vraag. Welke landen heb je allemaal bezocht? Oké. Nou, daar gaan 10 minuten aan beeld. Moet jij hem dan? Of mag je hem aan een van ons stellen? Nee, maar het is leuker om hem iemand anders te geven. Straks staat er een vraag. Oké, wacht. Wat vind je van deze? Allebei antwoord geven en degene die hem stelt, die moet zeggen welk antwoord het coolste antwoord is. Oké, briljant. Waar heb je dat geleerd? Weet ik niet. Noem het coolste land waar je bent geweest. Oké, dus mogen de vragen een beetje verbasteren. Ja, oké. Anders wordt het wel een hele. Oké, ik ga ervoor. Japan. Japan, ja, dat is mijn droomland om heen te gaan. Ik heb al gewonnen. Deze man moet erover nadenken. Nee, helemaal niet. Ik kwam zo veel is. Het is zo. Belize. Waar, dat, is dat een land überhaupt? Dat is een land. Niemand weet waar het ligt. Dat is licht aan jou, hoor. Okay. Japan, sorry. Toen hij Japan zei, toen dacht ik eigenlijk al verloren. Ja. En ik was echt 13 toen hij Japan ging. Dus eigenlijk moet je weer gaan. Eigenlijk moet ik weer gaan. Ik ging ook letterlijk 5 dagen. Ik wil heel graag naar Tokio. Ik ben 1 dag in Tokio. Okay. Ik kan me gewoon niks meer herinneren. Voor mij was het coolst. Voor jou was het minst coolst. Betekent dat jij stroomschok mag krijgen straks van de schokband. Okay. Ja, mensen, die zagen jullie niet aankomen. Ik heb hem er weer bij. De hondenschokband. Speciaal voor JJ. Dat is toch hartstikke zielig. Op het einde kijk je naar de filmpje, want dan zie je hem geschokt. Zullen we gewoon zo doorgaan? Heb je echt een goede vraag? Ik heb echt een goede vraag. Die T-master? Ik ben de T-master. Okay. Je mag hem fluisteren in de microfoon. Is het meest nutteloos advies dat je ooit hebt gekregen? Dat is echt een vraag van 5 zinnen. Nou, ja. Kunnen we? Ja. Wat is het meest nutteloze advies dat je ooit hebt gekregen? Deze verzin jij gewoon zelf. Nee, dit, kijk hè? Nee. Dat hele ding zat. Nou, maar die heb ik niet gekregen, maar dat hoorde ik van iemand anders. Mag dat ook? Ja. Wat is het meest nutteloze advies dat je, dus jij, ooit hebt gekregen? Dus niet een verhaal van een verhaal van een verhaal. Nee, dat was ook niet. Sorry. Okay. Ik ga gewoon wel dat verhaal zeggen, anders heb ik niks. Kom op, man. Geef hele me even spel wat ruimte. Is weg, mag je mij een schok geven straks met dat ding? Oké. Ja? Ja. Het kan niet zo zijn dat we zeggen dat we gaan voetballen en eindigen met volleybal. Nee. Jawel, dat kan. Zo gaat het leven soms. Oké, je hebt gelijk. Ja, het is eigenlijk echt heel slecht. Ik zat gisteren in de auto met iemand en die doet mij aan Stoptober. Die stopt met roken. En er is zo'n app voor en dat is dan een support ding en zo. De maker van die app, die geeft dan advies voor mensen die er problemen mee hebben. En er was gewoon, er was iemand die had een heel lang verhaal. Van, yo, en ik vind het moeilijk en na dagen merk ik het al en wat moet ik doen en zo. En het advies was gewoon, blijf volhouden. That's it. Dat was hem. Het is wel het beste advies eigenlijk. Het is het beste advies, denk ik ook. Ja, het is een heel serieus onderwerp waar we het over hebben. Ik dacht, ik heb hem in de pocket. Ja, oké. Het is heel simpel advies wat iedereen had kunnen bedenken. Mag heel even. Ga je nou naar huis? Nee, kijk, ik baal ervan. Ik denk dat er een goed verhaal komt. Nee, maar dat is het juist. Je moest het zo nutteloos mogelijk. Oké, wat had je dan verwacht? Dat je dacht, oh ja, maar dat is echt goed advies. Nee, zo werkt het niet, Jake. Mag ik een advies wat ik heb gelezen? Niet persoonlijk heb gehad, maar wat ik heb gelezen die ik erg nutteloos vond?
God, ik hoop dat hij goed overkomt. Je mag als alles er een ijsblokje in je keel vast zit, moet je ook water doordrinken. Zodat ja, maar dat is goed! Dat is super dom, maar dat is lachen. Maar hoe hij het zei... Ja, sorry, ik vond het gewoon niet helemaal tof. Daar moet je dan ook eerlijk in zijn. Goed, ik vond hem goed. Ja, die vond ik. Daar moest ik ook oprecht om lachen. Okay. Is dit een nuttig advies of niet? Kokend water. Het meest nutteloze advies. Nutteloos. Klopt. En ga je zeg maar nog, ga je nog 10 minuten hierop door? Je hebt gelijk, sorry. Next. Oké, nou ben ik aan de beurt. Komt ie hoor. Dit gaat echt sensationeel worden, deze antwoorden. Kook je liever zelf of bestel je liever eten? Bestellen natuurlijk. Ja. Dit is toch kut? Nee, ik heb een hele lange fase gehad waarbij ik veel besteld. Uit gemak bestel ik liever. Het lekkerst vind ik om zelf te koken. JJ. Ik eet veel, kan niet koken. Hoeveel heb jij de vorige week besteld? Of uit eten, of besteld? Maar vorige week ben ik 1 keer uit eten geweest en 2 keer besteld. Ik was in het buitenland. Oké, gewoon een gemiddelde week. Ik moet zeggen, afgelopen week 0. Ja, elke dag. Jijzelf. Nee. Bastard, zag je dat lachje? Vaak in Groningen, of bij Nina of zo, in het weekend. Door de week denk ik dat ik 2 keer kook en 3 keer afhaal. Laat altijd bestel, zorgen ja, of ik eet uit. Ik vind dat Marcia het beste heeft beantwoord. Ja. Gewoon omdat ik JJ een sukkel vind, omdat hij me net voor paal heeft gezet. Oh. Nieuwe? Ja, natuurlijk. Marcia's vrouw, dus die mag als eerste kiezen. Dat is mijn kanaal. Kiezen. Ja. Ik heb echt een goede vraag. Wanneer vind je iemand oud? Hoe oud ben jij? Even. Volgende week word ik 30. Hoe oud ben jij? 30. 20. Pas op wat je zegt tegen ons. Oké, ik vind iemand oud als hij ouder dan mijn vader is. Maar jij bent niet ouder dan mijn vader. Je bent mijn vader. Say what? Wanneer vind ik iemand oud? Nou, na de 60. Eigenlijk hetzelfde als ik. Hey, goed antwoord man. Top. Jij huppelt wanneer op de 60ste nog rond. Maar wanneer denk je dat je echt gaat denken, oeh, ik ben oud? Als ik ouder dan mijn vader ben, dat lukt nooit. Op momenten dat echt lichaamsdelen slechter beginnen te werken. Maar, wie had het beste antwoord? Jij. Ja, ik vind vader richtlijn. Fuck yeah boy. Het is een mooie theorie. Ik heb er ook al heel hard mijn best op gedaan. Wil jij nou eerst? Want dat mag, want zo ben ik. Ik ben aardig. Ik ben aardig. Gewoon omdat ik JJ een sukkel vind. Ik ga wel, maar dan geef ik hem toch aan jou omdat ik net iets aardiger ben. Kelvin is aan de beurt en de wolk is er weer. Ik heb meteen al op trouwens. Oh, dit is een mooie vraag. Wat is je droombaan? Vlogger zijn. YouTuber. Online. Entertainment. Zeg nog meer termen. Ja, zeg maar in de entertainment ja. Branche. Dan zou je ook editor kunnen zijn. Ja, maar dat vind ik ook echt leuk. Ik wou altijd dierentuinverzorger worden. Ik ook. Steeds je droombaan. Nee. Maar wat ik echt graag zou willen worden, of zijn, Formule 1 coureur. Ik wist precies dat je dat zou zeggen. Ik wou het bijna als grap doen. Lijkt me heel vet. Ja, is het, maar het is hetzelfde als je het zegt, profvoetballen. Dolfijnen. Paardrijden. Ja, nee, ik moet aan jullie de vraag stellen. Nee, zo werkt het. We hebben allemaal een beetje zelf allemaal ook altijd. Ja, maar wat ik nu doe, vind ik echt sick. Ja, wij ook. Iets anders. Een soort van ruimtevaders willen zijn. Oeh. Astronaut bedoel je? Juist. In het rijtje van profvoetballer, Formule 1 coureur, astronaut, waar je me net om uitlacht. Hashtag make their dream come true. J Verstappen. Zo, jij kunnen vloggen op de maan. Ja. Dat had vet gedaan. Ja. Dan hoef je geen drone te kopen. Dan kun je gewoon alles even tegen elkaar afwegen. Van oké, wie had nou de beste argumenten en zo. En dan kom ik toch uiteindelijk, hoe graag ik het ook wil, bij Masha uit. Nou, mag ik dan nu mijn vraag gaan stellen? Ja, dat mag. Dankjewel. Jij doet het echt als een Pokémon is zo. Wat staat er op je bucketlist? Wat een kutvraag. Nachtkast. Is het bucketlist? Is het bucketlist? Is bucketlist. Ja, je kan er niks aan doen dat het een kutvraag is, jongen. Ik weet het wel. Naar New York gaan. Naar New York. Maar ik heb geen bucketlist. Wat zou je nu, als je één ding mocht kiezen in je leven, voordat je doodgaat, nog willen doen? In Amerika wonen een jaar. Ik zou letterlijk, als ik nu dood zou gaan, zou ik het oké vinden. Echt? Ik ben op een goede plek. Ik wil het niet. Nee, je moet dit soort dingen niet roepen, hè. Echt niet sterven nu. Dat, kan ik, dat zou ik echt niet kunnen. Ja. Wat ik er een hele hoop mensen op het moment blij mee zou maken. Oh, nou. Yes. En er zijn een heleboel mensen die met Expeditie Robinson nu mij ook wel de dood toewensen. Ja. Maak er een video over. Yes. Nee, ik denk dat heel veel mensen die zien jou op een bepaalde manier nu. Ik vind je wel aardig. Ja, ik ook. Dankjewel. Zullen we nog een laatste stel vragen doen met schokband? Ik wil helemaal geen schokband. Nee, maar jij hoeft niet. Jij hoeft geen schokband. Jij hoeft niet. Dus ik zou nooit iemand dwingen om dat te doen. Vind ik zo mooi. Niet een foto met een hond met een ding om, nee, maar gewoon een blije hond. Met een kind. Oké, dit is zo chill. Vond dit trouwens gekaramelliseerde peer chill? Ja, ik vond hem heel lekker. Ja, ik vond hem heel lekker. Ik heb echt de perfecte vraag. Ik heb ook echt een hele grappige vraag. Ben je liever lang en dik of klein en atletisch? Ik zou liever lang en dik nu willen zijn. Dat ik weet hoe het is om super klein en atletisch te zijn. Ja, andere dingen proberen. Klein en atletisch ook het liefst zijn. Jij zei dat je net kon sterven, dus je bent gewoon toch wel blij met. Oké, maar gaat deze ook om je nek? Nee, hallo, straks. Jij twijfelt. Nee. Je ziet hem zo. Nee. Er zitten hier 2 pinnen of zo. Dit ziet er niet heel gezond uit of zo. For real, wil je het voelen? Nee. Kom maar. Oh, nee. Ja, ik kon wel eens voelen. Ja, natuurlijk. Ik weet niet hoe dit moet. Moet ik je helpen met iets? Dan ga ik aan de tussentijd een vraag stellen. Hou je meer van honden of katten? Ik hou meer van katten. Ik hou meer van honden. Jij verwacht dat je gewoon echt hoort. Ja, toch? Nee, maar ik wil het bij doen. Wachten. Hij zit nu maar op standje 40. Ik ga je niet fucken, oké?
Ja. Hij is lekker, hè? Wat is nou de regel? Mag ik het gewoon bij je doen? Nee. Geef mij anders even een andere vraag die jullie allebei niet hebben gezien. Okay, ja. Ik ga de vraag stellen. Vraag. En dan moet hij om je nek. Nee! Niet om je nek! Ik heb vanochtend, letterlijk vanochtend op standje 60 gedaan. Waarom doe jij dit in je vrije tijd? Ja, anders word ik niet wakker. Wat is de laatste droom die je nog weet? Vannacht heb ik letterlijk nog gedroomd. Of iets heel vaag. Ik weet het. In mijn eigen huis achterna werd gezeten door mensen die... Jij bedenkt nu gewoon wat. Nee, ons wouden beroven. En toen stapte ik de kamer in en zei: jullie zijn ons aan het beroven. En toen waren ze gewoon een feestje aan het vieren in mijn huis. Wouden ze me helemaal niet beroven. Toen was ik ze wel de hele tijd ervan aan het beschuldigen. En toen ging ik weer slapen. Toen werd ik de volgende ochtend wakker. Toen was alles weg. Hadden ze me toch beroofd. En dat was het eigenlijk. Maar ik snap niet waarom je dat soort dingen droomt. Gewoon een hele vage, domme droom. Kelvin. Wat doe je raar? Nee, niks. Ik ben oké. Nu ben ik gewoon heel eerlijk met je. De laatste droom die ik heb gehad, daar werd ik keihard in opgepakt door de politie. En ik was zeg maar zo meewerkend. Het was bij me op de studio en ze kwamen binnen en ze gingen me arresteren of iets. Ik weet niet wat, maar ik was zo'n chille dude dat ze zeiden: ah, laat die handboeien maar zitten. Dus ik mocht gewoon meelopen. Wist niet wat. Ja. Toen stopte het. Dat is letterlijk de laatste die ik weet. Maar het is niet sensationeel genoeg. Kijk, ik had nu ook eens kunnen bedenken over een feestje en inbreken. Voor mij was het ook niet sensationeel. Wat doe je? Wat doe je? Beide verhalen bijzonder. Ja, JJ's verhaal is beter. Oké. Yes! Nee, niet op mijn nek! Dat ga ik niet doen! Okay. Ik wil hier niet aan doen. Nee, past ook nooit op mijn nek. Past wel op mijn nek, 100%. Het houdt niet op, niet vanzelf. Nee, maar hij moet toch wel strak? Dit ben ik toch niet, jongen? Moet wel goed zitten. Hij zit goed. Hij zit... Heb je hem goed? Oh! Fuck jou! Je houdt hem gewoon in! Nee, helemaal niet! Jawel, je houdt hem in! Dat is echt niet oké! Nee, dat is echt niet oké! Okay. In welke stand staat hij dan? Nee. Hij staat nog op ruim 50 of zo. Nee. Zullen we stoppen met dit spel? Oh! Wil je de Masha video's zien en JJ's video's? Dan kan je dat zien in de beschrijving en hier in beeld. Ik wil jullie hartelijk bedanken voor het meedoen met deze video. Vergeet niet zoveel mogelijk paprika's te eten in je leven. En dan zie ik je de volgende keer weer.